Vanaf 2023 krijgt het Valkhofpark een opknapbeurt. Maar voordat het zover is, wordt er eerst archeologisch onderzoek gedaan. Zo zijn er onder de grond resten van de burgmuur te vinden. Wij weten ongeveer waar die resten gezeten zouden moeten hebben, ongeveer. En wij graven dus met een klein minigravertje heel voorzichtig op die plek, laagsgewijs, naar beneden tot wij die resten vinden. En dan documenteren we dat. We fotograferen het, we meten het digitaal in en we laten het optekenen door een bouwhistoricus. De resten worden dus blootgelegd. Het is de bedoeling dat het voor de parkbezoekers duidelijker wordt dat hier eeuwenlang een burcht stond. Maar er komen niet alleen stenen tevoorschijn. Gisteren hadden we bijvoorbeeld eigenlijk vanaf meteen in het begin al een Romeinse mantelspel te pakken. Op zichzelf is dat ook wel te verwachten hier, maar dat was ook wel een hele mooie, dus dat is wel een mooie vondst. Dus ja, en verder is het afwachten wat je tegenkomt. Er zouden ook explosieven in de grond kunnen zitten. Wij moeten dit samen doen met een speciaal bedrijf dat munitie opspoort, omdat dit gebied sterk verdacht is op munitie uit de Tweede Wereldoorlog. En dat is explosief gevaarlijk. Dus dat zijn we gewoon verplicht om het zo te doen. Het onderzoek loopt nog tot en met donderdag. Daarna gaat de gemeente Nijmegen het plan voor het Valkhofpark verder uitwerken.